De 16e januari betaald aan Frederik Allets, aan een man die een aalmoes begeerde. Zo hebben wij als kerkvoogden van Oudega aan de man betaald, dus 2 gulden. Samarien van Utjeften in 1958 in het kasboekje. Door een tip van een lid van de gemeente kregen de Mierskip het boekje vanuit Uithuizermeeden in handen. Hoe uniek is dat nou, zo'n kasboekje? Dat kasboek is in die zin uniek dat het een prachtig beeldje houdt van het tweede helft van de 18e eeuw. Werd wij in directe zin net iets van hingen. En er zijn wel een aantal regionale geschiedboeken schreeuwen, Smellingeloon enzovoort, maar dan geeft net tussen diepte in. Het boekje houdt een beeld van doet Oudegeer een riek dwarp weer. 1958, de 13e augustus, aan I-staak, betaald door 2 geschilderd stopruiten in de kerk tot Oudega volgens kwitantie, gekwiteerd 1 gulden. Wat zou het zo nou? De oud-hervormde kerk in Oudegeer had hele oude gebrandschilderde ruit, waarvan we altijd tochten dat ze makken binnen door de gebroeders Staak, Glazenier uit Ljouwert. Dus dat is een bewijs dat ze ermee annex binnen. Zo staat het boek vol met aanwijzingen hoe de handel en de wolveert van doe. Hoe het kasboekje in Uithuizermeeden bedarren is, bloot een rietsel.